Mevrouw Ter Horst, u vertegenwoordigt een aanzienlijke groep zorgverleners, fysiotherapeuten, 20.000 in getal. Dat is niet niks. Tijdens het zorgdebat wordt ingegaan op de vraag hoe we de patiënt centraal kunnen stellen en hoe we passende zorg kunnen leveren. Welke boodschap zou u de politiek in dat kader mee willen geven? Nou, voor mij betekent de patiënt centraal dat mensen vlakbij zorg kunnen vinden, de zorg die ze nodig hebben. En dat betekent de zorg van de huisarts, de zorg van de wijkverpleegkundige, de zorg van de fysiotherapeut. Soms zal dat dicht bij huis zijn, soms zal dat aan huis zijn. En fysiotherapeuten kunnen daar een belangrijke rol in spelen, omdat zij dicht bij de patiënt zijn, aandacht hebben voor de patiënt, luisteren naar de patiënt en samen met de patiënt bepalen wat er moet gebeuren om de patiënt van de klachten af te helpen. Dus ik denk dat dat patiënt centraal is. Zijn er dan nog maatregelen die de politiek kan nemen om dat te stimuleren? Ja, dan moet je eens kijken naar het stelsel wat wij hebben. En dat moet je zo inrichten dat het zowel voor de patiënt als voor de zorgverleners mogelijk en makkelijk wordt om die zorg op maat dicht bij de patiënt te leveren. En de vraag is of dat nu het geval is. Ik denk dat bijvoorbeeld samenwerking tussen huisartsen, fysiotherapeuten, wijkverpleegkundigen, gemeenten, dat dat meer gestimuleerd zou kunnen worden, ook in financiële zin, ook door zorgverzekeraars. Dus je moet kijken naar hoe je stelsel is ingericht en bezien of de patiënt inderdaad centraal staat. Je zou bijvoorbeeld ook als het gaat over zelfmanagement, dus wat de patiënt zelf kan doen om gezond te blijven, die maatregelen, die zouden ook gestimuleerd kunnen worden door de politiek en in het stelsel kunnen worden opgenomen. Stimuleren betekent over het algemeen ook investeren. Levert dat ook wat op wat u betreft? Ja, ik denk dat het veel oplevert. Want als wij niks doen, dan betekent dat dat de kosten van de zorg zullen stijgen. In die mate dat we dat met z'n allen niet meer kunnen opbrengen. Dus je zal alles moeten doen om te zorgen dat de kosten van de zorg beheersbaar blijven. Nou, dat kan door goedkopere vormen van zorg te stimuleren. Dus in de eerste plaats zelfmanagement. Wat kan de patiënt daar zelf aan doen? En in de tweede plaats zorgen dat zo weinig mogelijk mensen gebruik maken van de duurdere zorg, dus van ziekenhuiszorg. En dat betekent dus dat je vooral in de eerste lijn, dus zeg maar wijkverpleegkundige, huisarts, fysiotherapeut en andere paramedici, dat de behandeling daar zal moeten plaatsvinden. Die is goedkoper, dichter bij huis en voor de patiënt prettiger. In de preventie moeten andere dingen gebeuren, kan ik me zo voorstellen. Waar ligt de verantwoordelijkheid wat u betreft? Ja, nou, we zien nu dat heel veel ziekten en chronische aandoeningen worden veroorzaakt door ongezond gedrag, roken, te veel eten, te weinig bewegen. Dus als je in staat zou zijn om te zorgen dat mensen niet roken, gezond eten en veel bewegen, dan zal dat ziekte kunnen voorkomen. En dus ook kosten in de gezondheidszorg kunnen voorkomen. De vraag is dan, wie gaat dat doen? Nou, volgens mij hebben alle partijen daarin een rol. Wat je nu ziet is dat preventie eigenlijk niet interessant is. Bijvoorbeeld ook niet voor verzekeraars. Want als zij geld uittrekken voor preventie, patiënten kunnen het volgende jaar naar een andere verzekeraar gaan. Dus dat is voor hun niet interessant. Dus je moet kijken, wat kunnen de verschillende partijen doen? Nou, een gemeente is bijvoorbeeld verantwoordelijk voor de collectieve preventie. De gemeente zou daar meer aan kunnen doen dan ze nu doen. De zorgverzekeraars kunnen daar een rol in spelen. Het Rijk kan er een rol in spelen door maatregelen te treffen, bijvoorbeeld in de belastingssfeer of in de, als het gaat over regelgeving, ten aanzien van roken, ten aanzien van slechte voeding, etc. Dus je moet naar alle partijen kijken en je zou een gezamenlijk preventieprogramma moeten opzetten. En dan niet zoals het nu loopt, met een slordige 10 miljoen die daaraan wordt besteed. Maar dat zou je echt serieus moeten doen. Gezamenlijk preventieprogramma, zodat iedereen gezond eet, niet meer rookt en veel beweegt. En uiteraard kunnen fysiotherapeuten, als het gaat over die beweging, daar ook een goede rol in spelen. Ik heb begrepen dat er op dat terrein ook al de nodige experimenten op plaatsniveau plaatsvinden in samenwerking met gemeenten. Zijn die succesvol? Ja, maar daarvan zeg ik, dat is dan toch, als je dat zijn interessante experimenten. Dat zijn gemeenten samen met zorgverzekeraars. Dat is een begin. Maar als je het serieus wil aanpakken en je realiseert je dat je door preventie mensen gezonder kunt maken, dat je ook die idiote gezondheidsverschillen tussen mensen met een hoge en een lage opleiding kunt verkleinen, dat je dus ook de kosten van de zorg in de hand kunt houden, dan moet je veel serieuzer met preventie bezig zijn. Veel serieuzer betekent dat de politiek daar ook serieuzer is? Ja, dat vind ik ook. Ik vind echt dat de politiek daar een belangrijke rol in kan spelen. Omdat zij eigenlijk
de positie hebben om al die verschillende partijen op één lijn te krijgen, de neus in de goede richting en om te zorgen dat er echt iets van die preventie ook terechtkomt. Dank u wel en tot ziens op het zorgdebat.